Snymanskamp van 2025. Ja, papa! Ons vra asseblief, daar's 'n tweede stuk wat almal moet asseblief participate. Julle sal weet wanneer dit kom, maar ons vra julle baie mooi dat julle gaan participate in dit. Okay. Waar gaan je spelen met je maatje? Waar gaan je sporen toe waar? Waar gaan je vallen, gaan je opstaan en huilen? Waar ga je staan naar de zon zat op mijn lust? Wat ons voor voor ons kinders? Wat gaan ons eendag kan wees? Lekker indruk, lekker. Wat is nog reg of verkeerd, wil ik weet wat maakt ons jaren zo zweer te vergeten gaan. En ons weer die zon in de zee, land mij kan behoren, voor mij aan die einde van mijn vlag van een wijde zade, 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 Ek se koning, ek se koning. Op ons skaapplaas, wat van al die vrouwen wat geskeen. Ek se koning, hier op ons skaapplaas, wat van al die vrouwen wat geskeen. En ik kan er vast geschreeuw en raas. En de rooibok hier doen voor mij. Kom rooibok! O Catharina, verswet. Hier ben ik aan in die rastjes ijs. Ik zeg rooibok. Wel done, jullie. Oh, say, say. Let's go. Ik wil het nog 4 keer.